Washington is de afgelopen jaren enorm veranderd. En de plek waar ik vandaag ben, doet dat aan. Glen Echo was een van de populairste pretparken van het land. Tot in de jaren 60 de bezoekersaantallen daalden. Glen Echo Amusement Park, just outside Washington DC, once attracted tens of thousands of patrons every spring and summer. The coast of them. I mean, you know, you had to have nerve to go up there. But as a little kid, I had nerve. We used to take snow cones and, you know, we just sort of drop them. 1931, they constructed a larger than Olympic-sized swimming pool at Glen Echo. The carousel was constantly playing. Hier boven me reed de trein en hier achter me was ooit een amfitheater. Helemaal verdwijnen zou het pretpark overigens niet, want de National Park Service probeert een aantal van de gebouwen te renoveren. En mijn kosten vanuit Washington, terwijl ze weer week was. Hartstikke bedankt voor het kijken. Wil je nou meer video's vanuit Amerika zien? Abonneer je dan op ons YouTube-kanaal.